Hallo allemaal en hartelijk welkom bij onze podcast. Ik ben Marcus. En ik ben Lotte. Ik ben blij dat je vandaag weer luistert. Vandaag praten we over zenuwen tijdens het spreken. Misschien ken je dit gevoel. Je wilt iets zeggen, maar je hoofd is leeg. Je hart klopt sneller, je stem wordt zacht en plots voel je je onzeker. Dat gevoel is heel normaal. Veel mensen hebben het, vooral wanneer ze in een taal spreken die niet hun moedertaal is. Precies. We hebben allebei die momenten meegemaakt waarin de stem trilt of het hoofd ineens leeg is. Waarom praten we vandaag over dit onderwerp? Omdat zenuwen bij het spreken heel veel mensen raken. Je bent dus niet alleen. Veel mensen voelen zich onzeker. Een groot probleem is ook dat dit thema vaak wordt onderschat. Veel mensen denken dat het normaal is en dat je ermee moet leven. Maar dat klopt niet. Klopt. Niemand staat alleen met zenuwen. Ik herinner me mijn eerste bestelling bij een bakker. Mijn hart klopte hard, terwijl het alleen om een broodje ging. Oh ja, dat herken ik. Bij mij was het een telefoongesprek in het Nederlands, vol met foute grammaticirca. We duiken later dieper in zulke verhalen. Maar eerst willen we uitleggen wat de luisteraars kunnen verwachten. Geen zorgen, we blijven langzaam. We gebruiken simpele woorden en korte zinnen. Als je iets leuk vindt of raakt, schrijf ons gerust. We zijn benieuwd naar jouw ervaringen. Misschien heeft iemand ook een grappige fout gemaakt, zoals ik toen in de supermarkt met tas en tante. Ik moest lachen toen je me dat vertelde. Zulke verhalen tonen dat fouten normaal zijn. Absoluut. Ons doel vandaag is niet om perfecte tips te geven, maar om gevoelens te delen. Precies, Marcus. Misschien groeit daaruit nieuwe rust bij onze luisteraars. Dat zou mooi zijn. Voor we beginnen, eerst een kleine oefening. Adem 1 keer diep in en uit. Voel je al wat rust? Ik voel meteen hoe de schouders zakken. Inademen, uitademen. Heel simpel maar nuttig. Super. Die rust nemen we mee naar de volgende hoofdstukken. Ik heb er al zin in. Ik ook. Straks praten we over het moment voor het eerste woord. Blijf luisteren. Misschien pakt iemand nu een thee of koffie. Dat past goed bij een rustige aflevering. Goed idee. Ik heb hier kamillethee staan. De geur kalmeert extra. Ik zit met een glas water. Maar zelfs het zachte klingelen helpt me langzamer te praten. Marcus, voel je je vandaag een beetje nerveus voor de opname? Een beetje, ja. Microfoons maken mij altijd alert. Maar jouw rustige glimlach ontspant mij. Dat doet me goed. Het helpt mij om te denken dat we gewoon in de woonkamer kletsen. Zo doen we het. Dus, lieve mensen, maak het jezelf gemakkelijk. Straks gaan we echt beginnen. Super! Nu kijken we naar een heel belangrijk moment. Het is het moment voor je begint te spreken. Alles is nog stil, maar in jou gebeurt veel. Je denkt, je lichaam wordt onrustig en je twijfelt of je iets moet zeggen. Veel mensen kennen precies dit moment. Daarom is het zo belangrijk. Het kan ook heel eng zijn. Mijn hart klopt vaak hard nog voor ik mijn mond open. Ik ken dat goed. Soms voelt het als een pauze die eeuwig duurt. Precies. De gedachten racen. Welke woorden kies ik? Hoe klinkt mijn stem? Begrijpt iemand mij? Ik voel eerst mijn handen. Ze worden warm en een beetje vochtig. Dan wordt mijn keel droog. Bij mij trilt de hand bijna nooit, maar mijn buik trekt samen. Het voelt als een knoop. Weet je, vroeger dacht ik dat alleen ik dit had. Nu weet ik dat bijna iedereen het kent. Ja, dat is een troost.
Deze zenuwen verbinden mensen, ongeacht leeftijd of taal. Ik herinner me een college. Ik moest een korte presentatie geven. Slechts 2 minuten. Maar het was vast de langste presentatie van je leven, toch? Absoluut. De seconden ervoor waren erger dan het spreken zelf. Mijn hart sloeg snel. Ik had iets soortgelijks op een familiefeest. Iedereen keek naar mij. Ik moest me alleen even voorstellen, maar ik blokkeerde. De stilte klonk heel luid. Heel luid. Elke seconde leek 10 te duren. Toen stamelde ik mijn naam. En wat gebeurde er? Niets ergs. De familie glimlachte. Daarna was het ijs gebroken, maar ervoor voelde het als strenge vorst. Mooi beeld. Ik vind dat het lichaam waarschuwingssignalen stuurt. Zoals kleine lampjes die aangaan. Soms hoor ik die lampjes, soms negeer ik ze. Dan verrast de nervositeit mij dubbel. Ik probeer de lampjes te begroeten. Ah, daar ben je weer. Dat neemt wat spanning weg. Interessant. Je maakt de nervositeit tot een gast. Precies. Een gast mag blijven, maar niet het huis overnemen. Ik glimlach nu, omdat het beeld helpt. Misschien proberen onze luisteraars het ook? Goed idee. Beste mensen, kijk wat er in je lichaam gebeurt, zonder oordeel. Adem diep in. Voel de grond onder je voeten. Dat geeft contact met het nu. Ik heb vaak gemerkt, als ik mijn voeten een beetje beweeg, verdwijnt spanning bijna onzichtbaar. Ik leg soms een hand op mijn buik. Dan voel ik de adem beter. Kleine gebaren, groot effect. Marcus, had jij ooit het gevoel dat je hoofd helemaal leeg was? Oh ja, geen enkel woord leek er te zijn. Ik noem het taalvacuüm. Bij mij is het als mist. Woorden zijn er, maar ik zie ze niet. Mooi gezegd. En dan komt vaak één eerste eenvoudig woord. Misschien hallo? Dat kleine woord is een sleutel. Daarna gaan langzaam meer deuren open. Klopt. Eén stap is genoeg om in beweging te blijven. Soms helpt het om je blik kort weg te draaien. Kijk niet naar de hele groep. Of glimlach naar één gezicht. Een vriendelijke blik geeft moed. Had je al situaties waarin de zenuwen verdwenen zodra je begon te spreken? Vaak. De start is als een sprong in water. Koud, daarna prettig. Bij mij ook. Zodra de eerste zinnen komen, wordt de stem rustiger. Onze luisteraars vragen zich misschien af of dat altijd lukt. Natuurlijk niet. Maar vaak wel. En elk klein succes telt. Het maakt de volgende pauze korter. Lotte, wil je een mini-oefening delen? Graag. Stel je voor dat je alleen je naam zegt. Hard, duidelijk, langzaam, meer niet. Daarna adem je 1 keer diep uit. Voel je verschil? Ik voel het al als ik het alleen hard denk. Bij mij net zo. Een naam is vertrouwd. Hij geeft zekerheid. En zekerheid verzwakt zenuwen. Niet helemaal, maar wel een beetje. Ik vind dat dat vaak genoeg is. Een beetje minder druk is al succes. We willen ook horen of deze oefening helpt. Schrijf ons gerust. Misschien hebben sommige luisteraars eigen rituelen. Een kauwgom, een gelukssteen. Of een zacht lied in je hoofd. Alles is toegestaan wat vriendelijk is. Belangrijk is dat het ritueel klein blijft. Anders ontstaat nieuwe stress. Heel waar. Laten we onthouden. Zenuwen voor het spreken zijn normaal. Het lichaam laat dit zien. Accepteren, ademen, starten. Dat is ons kleine 3-stappenplan. Klinkt goed. In het volgende deel kijken we naar situaties waar zenuwen extra sterk zijn. Ik ben benieuwd.
Blijf dus luisteren en neem je nieuwe sleutels mee. Welkom in hoofdstuk 3. Nu gaat het over alledaagse situaties die zenuwen geven. Veel mensen denken meteen aan presentaties. Maar zelfs de bakker kan stress geven. Zeker. Ik bestel 's ochtends broodjes en voel soms druk achter mij. De rij wordt langer, je zoekt het woord en plots wordt het stil. Dan zeg je misschien alleen deze en wijs je. Dat voelt kinderlijk. Ik stotterde vaak wanneer ik een koffie met havermelk wilde. Grappig genoeg kent de barista precies dat woord. Toch stokt de tong. Een andere klassieker is de telefoon. Geen gebaren, geen lippen, alleen stem. Oh ja. Belt het gemeentehuis, dan voel ik me meteen kleiner. Ik schrijf eerst steekwoorden op, maar bij het rinkelen verdwijnen ze compleet. Of bij de huisarts. Je naam klinkt, iedereen kijkt. Jij staat in het midden. Klopt? Ik denk dan over elke beweging, zelfs over het uittrekken van mijn jas. Eens raakte ik verstrikt in mijn sjaal en duurde het lang. Gênant. De meesten hebben begrip, maar in ons hoofd draait een andere film. Die film toont rampen die nooit gebeuren. Toch trillen we. Laten we over smalltalk praten. De korte praatjes in lift of bus. Oh, de lift is mijn eindbaas. 3 verdiepingen kunnen erg lang zijn. Ik knik meestal alleen, later baal ik omdat een kans weg was. Daarna denk ik, waarom niet gewoon mooie dag zeggen? Precies, 1 zin is genoeg. Maar in het moment lijkt hij enorm. Mij helpt oefenen voor de spiegel. Ik zeg zinnen hard tot ze normaal klinken. Goed idee, ik oefen tijdens wandelen. Zacht, maar hoorbaar voor mij. En wat met kringen waar iedereen zich voorstelt? Mijn knieën worden slap. Oh ja, ik tel in gedachten tot ik aan de beurt ben. Elk getal verhoogt de druk. Dan luister ik bijna niet meer naar anderen. Jammer, hun verhalen zijn leuk. Bij mij hetzelfde. Ik verlies contact. Dat vergroot de zenuwen. Ken je sollicitatierondes? Een tafel, veel vragen, veel ogen. Helaas wel. Mijn keel voelt dan als papier. Woorden schuren. Ik drink vooraf water, maar in de kamer vergeet ik de fles. Ook typisch. Het hoofd wordt heet, de handen koud. Vreemde combinatie. Het laat zien dat het lichaam werkt. Adrenaline mixt alles door elkaar. In supermarkten ontwijk ik soms de vraag bij de kassa: spaart u zegels? Ik ook. Ik vergeet wat zegels zijn, terwijl ik ze spaar. Je lacht later, maar in dat moment bevries je als een hert. Goed gezegd. We reageren als dieren, terwijl alleen woorden nodig zijn. Misschien helpt een innerlijk bord: je bent veilig. Ik stel me dat voor. Ik schilder in mijn hoofd een groen licht. Groen betekent gaan, praten. Onze luisteraars kunnen eigen symbolen zoeken. Iets dat moed geeft. Schrijf ons daarover als je wilt. Misschien inspireren we elkaar. Nog een situatie: het postloket. Veel formulieren, weinig tijd. Ja, en de rij ademt letterlijk in je nek. Ik zweet altijd als ik het juiste tarief moet kiezen. Tip van mij: kleine kaart met zinnen in je zak. Ah, zo'n mini-speakbrief. Goed idee tegen de grote blackout. Belangrijk is hem discreet te gebruiken. Niemand hoeft alles uit het hoofd. Klopt. We leren stap voor stap. Vandaag Porto, morgen contractgesprek. Mooi beeld. Kleine overwinningen bouwen zelfvertrouwen. Heb je nog een voorbeeld, Marcus? Ja, stoplichtpraatjes met buren. We wachten, praten kort,
licht springt op groen. Die gesprekken vind ik lastig omdat ze plots moeten stoppen. Soms zwaai ik gewoon vriendelijk. Ook communicatie, maar zonder woorden. Dat mag. Geen verplichting om altijd te praten. Belangrijk blijft jezelf niet te veroordelen. Elke dag brengt andere energie. Heel juist. We verzamelen ervaringen. Zenuwen tonen alleen dat iets belangrijk is. Dat klinkt als een goed einde voor dit hoofdstuk. Ja, laten we in het volgende deel praten over gedachten die alles zwaarder maken. Welkom in hoofdstuk 4. Vandaag kijken we naar gedachten die praten blokkeren. Gedachten kunnen vrienden zijn, maar vaak zijn ze strenge rechters. Bij mij start het met 1 zin. Je maakt zo zeker een fout. Oh, die ken ik. Mijn versie zegt: iedereen lacht als je struikelt. Die innerlijke stem klinkt hard, terwijl buiten niemand iets zegt. Precies. Soms is het maar een korte gedachte, maar hij brandt fel. Ik noem ze denkwolken. Ze komen binnen en verduisteren de zon. Mooi beeld. Bij mij zijn het kleine films, snel en dramatisch. Welke film draait vaak bij jou? Titel: Ik snap de vraag niet en iedereen wacht geschokt. Heftig. Mijn vaste film heet Marcus vergeet een heel simpel woord. Grappig, als het niet zo serieus was. Klopt. Maar we merken, het zijn alleen verhalen, geen echte berichten. Ja, maar het lichaam gelooft ze meteen. Hart en handen schrikken. Ik vraag soms, wie schrijft dit script in mijn hoofd? Misschien oude ervaringen. Een leraar die ons uitlachte. Een gênant moment. Kan zijn. Of we willen perfect zijn en leggen de lat heel hoog. Perfect klinkt veilig, maar het is een val. Taal leeft van kleine fouten. Zeker. Zonder fouten geen grappige herinneringen. Juist. En geen leerstappen. Fouten tonen waar we groeien. Toch duikt de gedachte, wees perfect, steeds weer op. Dan laat ik bewust 1 klein foutje toe. Interessant. Een voorbeeld? Ik kies expres een simpel woord in plaats van een moeilijk synoniem. Slim. Dan ziet het hoofd, de wereld stort niet in. Precies. Daarna voelt denken vrijer, als een losse das. Ik gebruik humor. Ik zie mijn stem als karikatuur. Dus als een stripfiguur die overdrijft? Ja, dan lijkt hij minder eng. Ik kan zelfs lachen. Lachen ontwapent veel gedachten. De rechter verliest zijn hamer. Onze luisteraars kennen vast eigen zinnen. Ik praat te langzaam of mijn uitspraak is slecht. Schrijf ze misschien op papier. Dan zie je, het zijn maar woorden. Zet erna de waarheid ernaast. Bijvoorbeeld, de meesten begrijpen me toch. Goede oefening. Ik doe die vaak in een café met notitieboek. Trouwens, gedachten komen in groepen. 1 negatieve trekt de volgende aan. Als chips uit de zak. Moeilijk bijeen te stoppen. Daarom helpt een stopwoord. Het mijne is pauze. Het mijne is adem. Ik fluister het en adem diep. Op dat moment breekt de gedachteketting even. Vaak genoeg om het eerste echte woord hardop te zeggen. Eens zei ik pauze zelfs luid. De ander lachte, ik ook. Mooi. Lachen verbindt en lost tegelijk spanning op. Hoe is het met vergelijken? Ik meet mij vaak met moedertaalsprekers. Ik ook, dan denk ik, zij oefenen al hun hele leven. Precies. Wij pas een paar jaar. Toch voeren we dit gesprek. Dat is succes. Iedereen die luistert, leert nu ook. We moeten successen vieren, ook kleine. 1 zin zonder haperen. Of een vriendelijk knikje van de ander. Teken dat praten lukt. Dus
Gedachten kunnen luid zijn, maar wij kiezen of we luisteren. En we kunnen nieuwe, zachte gedachten kiezen. Dan wordt praten lichter. Daarmee sluiten we dit hoofdstuk. In het volgende deel zien we hoe ervaringen zenuwen veranderen. Hoofdstuk 5 begint. Nu praten we over ervaringen die zenuwen langzaam hebben veranderd. Ja, gevoelens veranderen door de jaren. Soms wordt het lichter, soms zwaarder. Mijn eerste jaar in Frankrijk was zwaar. Elke zin voelde als een test. Ik weet het nog. Je oefende vaak, maar stem en handen trilden toch. Toen kwam er een buurvrouw, ouder en vriendelijk. Ze sprak elke ochtend langzaam met mij. Na 3 weken merkte ik dat mijn lichaam rustiger bleef. Dat toont dat herhaling werkt als zacht trainen. Spieren leren ontspanning. Bij mij was een toneelgroep beslissend. Ik speelde een heel kleine rol. Moedig! Was je niet enorm nerveus op het podium? Oh, zeker. Vlak voor het optreden wilde ik weglopen. De regisseuse hield mijn hand vast. Ze fluisterde: adem, je hoeft alleen te ademen. Plots voelde ik grond onder mijn voeten. En daarna? Ik sprak mijn 2 zinnen. Het publiek klapte automatisch, niet om mij, maar om de scène. Maar mijn hoofd begreep: ik kan voor mensen spreken en overleven. Dat is een sleutelmoment. 1 keer beleefd, blijft het als bewijs in het geheugen. Ik had zo'n moment in de sportclub. Na de training vroeg iemand naar mijn herkomst. Vroeger had ik met weinig woorden geantwoord. Die dag vertelde ik 3 minuten. Wauw, 3 minuten zijn lang als zenuwen loeren. Ja. Ik voelde de tijd bijna niet, omdat het onderwerp belangrijk was voor mij. Ik was verrast hoe vriendelijk aandacht kan voelen. Misschien is dat de kern. Als inhoud telt, krimpt het ego-oog in het hoofd. Goed punt. Toch zijn er dagen waarop oude angst terugkeert. Ik heb dat op vakantie. Nieuwe dialecten, nieuwe regels, zenuwen starten weer vers. Dan helpt herinnering aan positieve momenten. Ik denk, je hebt het al eens gekund. Ik schrijf zulke successen in een klein boekje. Tijdens wachten lees ik 1 of 2 regels. Slim. Een draagbaar bewijs tegen de innerlijke criticus. Precies. Soms is muziek genoeg. Een lied herinnert me aan geslaagde gesprekken. Ik bewaar een spraakbericht waarin ik vloeiend klink. Dat luister ik voor afspraken. Dat is net eigen podcast coaching. Heel mooi. Laten we over pauzes praten. Vroeger wilde ik elke stilte meteen vullen. Ik ook. Stilte klonk als falen. Nu geniet ik korte adempauzes. Een sprekerscursus hielp mij. De coach zei: pauze is een cadeau aan luisteraars. Mooi. Een pauze geeft gedachten tijd om te landen. Ze toont ook zelfvertrouwen. Sindsdien tel ik soms inwendig 1, 2 voordat ik antwoord. Ik voel de lucht in mijn neus. Dat haalt me weg van wilde gedachten. Onze luisteraars kunnen vandaag pauze oefenen. Zeg een zin, maak 2 seconden stilte. De wereld stort niet in, beloofd. Een ander thema is acceptatie. We mogen nerveus zijn en toch spreken. Ja. Ik zeg soms zacht: ik spreek, al trill ik. Dat helpt. Acceptatie verandert strijd in samenwerking. Lichaam en geest werken samen. Precies. En als niets lukt, helpt stille eerlijkheid. Ik ben nu wat nerveus. Mensen glimlachen dan vaak meelevend. De spanning zakt meteen. We moeten dit hoofdstuk afronden. Ik zie nu een rode draad. Klopt.
We zagen dat herhaalde positieve ervaringen, pauzes en acceptatie zenuwen verzachten. Langzaam voelt het onderwerp rond. Ik ook. Misschien is dit een goed moment om later kort samen te vatten. Akkoord. Laten we nu een kleine pauze nemen en in het laatste hoofdstuk afronden. Voor we pauze nemen, wil ik een mini-anekdote delen. Oh, graag. Ik leun achterover. Vorige week bestelde ik in Spanje tapas, maar in het Duits, want Spaans miste ik helemaal. De ober grijnsde en antwoordde in het Duits. Plots was ik helemaal niet meer nerveus. Dat toont, soms is de wereld kleiner dan we denken. Precies. Dat moment kwam onverwacht en verdubbelde mijn zelfvertrouwen. Zulke verrassingen zijn als bonuslevels bij leren. Misschien beleven onze luisteraars ook snel zo'n bonuslevel. Ik gun het iedereen. Dank voor de anekdote. Nu past de pauze echt. Alles goed, we ademen even en dan horen we elkaar in het slothoofdstuk. Lieve mensen, drink een slok water. Rek je uit. Laat het gehoorde even bezinken. Heel goed advies. Ik tel tot 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tot zo. Pauze nu. Zo, we zijn aan het einde van ons gesprek gekomen. Ja, het voelt compleet. Ik ben erg tevreden. Ik denk dat dat een mooie zin was om af te ronden. Zal ik alles samenvatten? Graag. We hebben vandaag eerst hallo gezegd en het onderwerp voorgesteld. Daarna hebben we gesproken over het moment voor het eerste woord. We beschreven warme handen, droge kelen en snelle harten. Daarna ging het over alledaagse situaties, zoals bakker, telefoon en lift. We lachten om kleine missers en voelden gedeelde stress. In het vierde deel keken we naar onze gedachten. We ontdekten harde films in het hoofd en leerden pauze of adem te zeggen. Daarna vertelden we verhalen die zenuwen langzaam veranderden. Daar waren de vriendelijke buurvrouw, de toneelgroep en de training in de sportclub. We merkten dat herhaling, kleine overwinningen en eerlijke pauzes helpen. We spraken over acceptatie en de moed om zenuwen als gast te zien. Aan het einde herinnerden we ons dat fouten normaal zijn en verbinding maken. 3 kleine hulpmiddelen staan nu helder: ademen, pauzeren, glimlachen. Ook is een notitieboek voor successen handig. We hebben de luisteraars uitgenodigd om eigen rituelen en symbolen te delen. Samen ontstaat een vriendelijk beeld. Zenuwen blijven, maar ze worden zachter als we luisteren, groeten en verder praten. Ik hoop dat deze samenvatting alles makkelijk hoorbaar bundelt. We herinnerden ook dat de stem vaak kalmeert zodra het eerste woord is gezegd. Kleine oefeningen, zoals je naam hardop zeggen of je voeten voelen, kwamen voorbij. Deze simpele acties bouwen een brug van denken naar spreken. Dank je, Marcus. Je hebt het helder en vriendelijk samengevat. Graag. Ons gesprek heeft me veel plezier gegeven. Ik vond het vooral mooi hoe open we over angst hebben gesproken. Ja, openheid maakt het onderwerp lichter. Lieve luisteraars, hartelijk dank voor het luisteren. Geweldig dat jullie de tijd hebben genomen. Heb je wensen of eigen verhalen? Schrijf ons gerust. We verheugen ons op elk bericht en elke kleine ervaring. Vergeet niet pauzes te nemen en vriendelijk voor jezelf te blijven. Precies. Onthoud, zenuwen zijn maar een bezoeker. En elke bezoeker gaat op een moment weer weg. Ik kijk al uit naar onze volgende aflevering. Ik ook. Het wordt vast weer spannend. Dan zeggen we voor vandaag doei. Doei en blijf moedig. Voor we echt afsluiten, nog een laatste gedachte van mij.
Kies morgen een piepkleine spreekopdracht en doe die langzaam maar bewust. Dat is een mooi idee. 1 stap per dag is genoeg. Schrijf op hoe het ging en vier het succes. We zijn benieuwd naar jullie kleine overwinningen. Maar nu echt, heel erg bedankt en tot snel de volgende keer. Het gaat je goed. Blijf nieuwsgierig.